Y Jürgen Reimann es una persona que dedica su tiempo a motivar, entre otros, jóvenes. Es aquí banda de su profesión como comediante. Esta de visita na Aruba y aprovechar visitar el ministro encargado con asuntos de juventud, a intercambiar ideas para el manejo de los jóvenes. Nou, ik denk dat minister Kroes het vrij goed door heeft. Ik ben ook heel blij dat Aruba nu eindelijk een ministerie voor jeugdzaken heeft. En we hebben net een beetje van gedachten gewisseld over hoe hij bepaalde dingen ziet, hoe ik bepaalde dingen zie. En we zitten heel dicht bij elkaar waar dat gaat. Waar het op neerkomt is dat je de jeugd responsibilities moet geven. Je moet ze leren dat ze hun eigen verantwoordelijkheid nemen. En daar moet je ze tools voor geven. En je kan jongeren alleen maar faciliteren door ze kennis te geven. En door ze te koppelen aan de juiste mensen. Door ze een netwerk te geven waarbinnen ze zich veilig voelen. En ik heb met een project ben ik aan het ontwikkelen wat ik heb mogen presenteren even aan de minister. Waarbij ik dus jongeren wil gaan koppelen aan mensen uit de samenleving die succesvol zijn. Zodat ze positieve rolmodels hebben om zichzelf ook daaraan te kunnen meten. En ik was zeer onder de indruk van de minister hoe hij zelf ook tegen het jongerenbeleid aankijkt. En ik denk dat de komende 4 jaar er zeker veel gaat gebeuren. En dat Aruba misschien zelfs een soort van voorbeeldfunctie zal zijn voor de regio over hoe je met je jeugd moet aangaan. A conversar também sobre uma investigação que a Universidade de Aruba conduzir sobre efeitos a largo prazo de jovens for de uma idade abaixo de cidadania. A investigação aqui segura de suma importância para o manejo de assuntos de juventude. Raimanda trabalha com jovens de Holanda e questionar a diferença de cultura. Ja, kijk, er zijn cultuurverschillen, maar jongeren zijn jongeren. En jongeren zijn tegenwoordig, hebben geen grenzen meer. Jongeren hebben contact met elkaar via Facebook, via internet. Dus ze weten precies, jongeren van Aruba weten wat er met Europa gebeurt. En Europese jongeren weten ook wat met andere jongeren in de wereld gebeurt. Ik denk dat wat er heel belangrijk is, dat wij, oudere generatie, ons moeten gaan inleven in de verbeelding van jongeren. Jongeren hebben andere doelen in het leven. Wij hadden, toen ik opgroeide, wist ik dat je door hard werken en lang werken dat je dan succesvol werd. Jongeren willen meer kwaliteit van het leven. Dus jij moet kijken hoe ze met hun kennis en wat zij willen, hoe je het maximale voor hun eruit kan halen. Bijvoorbeeld het nieuwe werk is een mooi voorbeeld wat ze nu doen in Nederland. Je ziet dat heel wat jongeren daarvoor kiezen dat ze gewoon dagen thuis werken. En niet naar kantoor hoeven te gaan, zodat ze meer voor hun gezin kunnen doen, meer sociaal leven hebben. Dan wanneer je zeg maar koet van 8 tot weet ik veel wat, tot 6 op een kantoorbaan moet zitten. Dus het zijn dingen die je van jongeren leert. En als je dat in je beleid gaat implementeren, denk ik dat je dan ook op een gegeven moment een gelukkigere jeugd krijgt waarvan jij leert en wie jij ook kan leren. Hoy en día, jóvenes da hopi influencia para tecnología y esa hopi manera más fácil para hizarnos calidad de vida. Y quizás nos porten hopi con los mes por cien dinan.